Hoi. Nou, dat wordt weer slapen met de ramen dicht dit weekend. Oh, dan gaan we eindelijk weer eens lawaaiig seksen. Nee, er is weer een festival aan de overkant van het water. Gooi een pellet in een zandbak en je hebt een stadstrand. Zet er een caravan met burrito's naast en je hebt een festival. Dekbed heet deze. Ik ga een petitie beginnen. Ah joh, is toch leuk. Ja, jij hebt makkelijk praten. Jij slaapt overal doorheen. Je kan een kanonskogel naast ons bed afvuren. Nou, dat moet je doen. Moet je wel goed mikken. Moet je goed onder die draagbalk blijven, kunnen we eindelijk die lelijke muur naar de badkamer eens doorbreken. Weer het hele weekend die dampende house. Ja, dan moet je op de Mokerhei gaan wonen, Sjoerd. 350 festivals per jaar, 16 per weekend. 16 per weekend, keer 52 weken in het jaar, kom ik op iets van 800 festivals. Ja, misschien toch niet de hele winterperiode door, rekenwonder. Oh nee, daar heb jij weer gelijk in. Ze zoeken nog een goede boekhouder in Griekenland. Nou, bedankt voor de tip, joh. Tsipras even bellen? Maar wou jij dan het laatste beetje culturele kruisbestuiving de nek omdraaien hier in de stad? Het gaat ze helemaal niet om de kruisbestuiving van verschillende beentjes. Het gaat ze erom om zoveel mogelijk slechte rosé te slobberen in de buurt van iets cultureels waar ze eventueel naartoe hadden kunnen gaan. Ah joh, dat is toch leuk? Dat is een eerste stapje. Ja, maar ik heb het gevoel dat het volgende stapje niet meer gemaakt wordt, omdat ze dan net iets te veel gin tonic achter de kiezen hebben. Nou, ik vind het leuk. Ik vind het hartstikke leuk. Goed voor de gemeenschapszin. Net zoiets als carnaval. Ja, dat kun je niet met elkaar vergelijken. Nee, maar dat vind jij leuk. Ja, maar dat is leuk omdat het één keer per jaar is. Het is toch niet het hele jaar door carnaval? Nou, het zou de kledingkeuze van je moeder eindelijk verklaren. Het is wel genoeg, toch, voor met z'n tweeën? Ja, meer dan genoeg. Ik haat spersiebonen. Ga je maar naar Krasnopolski. Die festivals zijn big business geworden. En daar moet het woongenot van de oorspronkelijke bewoner dan maar voor wijken. De oorspronkelijke bewoners? Net of je een platvoet-indiaan bent die zijn tipi uitgejaagd wordt. Ze zitten onder de pillen en de GHB. Platvoet-indianen? Nee, die festivalgangers. Ha joh, so what? Why not? Who cares? Laat die kinderen, Sjoerd. Ja, en als je er wat van zegt, ben je een oude trut. Ja, ben je een hypocriete oude trut. Toch zelf ook het nodige door onze neus gejaagd in de loop der jaren. Dat is toch leuk? Ik spreek jou nog wel als je ook 8 keer per maand in je nachtrust gestoord wordt. Je had gewoon wat vaker mee moeten gaan naar de Roxy en de It. Was je nou net zo doof geweest als ik, had je heerlijk overal doorheen geslapen. Ik begrijp dat je de petitie niet gaat steunen. Nee, absoluut niet. Ah joh, oude brombeer, je moet niet zo zeuren. We maken gewoon een feestelijk weekend van. Halen we Chinees, een zakje wiet, slapen we door tot maandag. Huh?